Hallo allemaal, welkom bij het promofilmpje van de Avans Hogeschool te Breda. Ik studeer momenteel bedrijfseconomie. Avans, wat kan ik wel zeggen? Het is een geweldige school. Het is al jarenlang de beste hogeschool van Nederland en staat heel goed aangeschreven. Jaarlijks komen er ook hartstikke veel studenten naar Avans toe. En dit zie je ook jaarlijks met de introductiedagen waar in Breda overlopen wordt met nieuwe studenten. Marketing staat wat mij betreft voor het blootleggen eigenlijk van behoeftes van individuen. Waar ze wel of niet van weten dat ze die behoefte eigenlijk hebben. En ze daarop attenderen eigenlijk op allerlei mogelijke manieren. En op die manier eigenlijk verkoop proberen te stimuleren. Dat is een notendop eigenlijk wat ik onder marketing stel. Explora is de studieruimte van de Avans Hogeschool. Het bestaat uit 3 verdiepingen en er zijn genoeg faciliteiten en computers aanwezig om te studeren. Je kan een werkplek voor je eigen reserveren, maar je kan ook projectruimtes voor je hele projectgroep reserveren om aan je project te werken. Daarnaast kan je in Explora ook boeken lenen. Je hoeft niet per se je boek te kopen, je kan ze ook gewoon lenen. Scheelt natuurlijk in de kosten. Ik denk dat marketing een essentieel onderdeel is van basiskennis, wat belangrijk is voor eigenlijk iedereen. Binnen bedrijven waar je ook maar te werk gaat later. Om iets zinnigs eigenlijk te kunnen zeggen over andere afdelingen. Als je namelijk niet weet wat voor producten je hebt, hoe je dat verkoopt, hoe dat in de markt wordt gezet. Dus eigenlijk met de voeten in de klei hebt gestaan, met het product in je handen, hoe dat allemaal zit en hoe het eruit ziet, hoe je het kunt verkopen. De hele communicatie rondom de producten of diensten heen die je als bedrijf hebt. Dan denk ik dat je ook op andere afdelingen minder makkelijk een goede insteek kunt maken. Grand Café is het schoolcafé van de Avans Hogeschool. Zowel leraar als studenten komen er om een hapje te eten of gezellig wat te drinken. Het is 5 dagen in de week geopend, van 's middags tot 's avonds. Wat branding betreft, wat natuurlijk een essentieel onderdeel is ook van de marketing. Wat daar voor mij echt het oppervoorbeeld van branding is de Heineken Experience in Amsterdam. Daar betalen mensen 15 of 16 euro om een uur lang gebrainwashed te worden met het merk Heineken. Ik heb de minor marketing gedaan, omdat marketing tegenwoordig niet meer is weg te denken uit het bedrijfsleven. Je hebt het overal bij nodig en je gaat het later ook bij elk beroep weer tegenkomen. Ik zeg, doen!